Als vissen doodgaan, dan is er iets mis met het water. Vissen worden dan ook al jaren gebruikt door drinkwaterbedrijven om te kijken hoe verontreinigd het rivierwater is. Dat gebeurt ook met het Maaswater, een rivier die sterk is vervuild. Vooral in het Waalse gedeelte van België, waar veel afvalwater in de Maas wordt geloosd. En het ziet er niet naar uit dat daar binnenkort verbetering in komt. Als je gewoon ook hier in de Maas valt, dan echt de volgende dag dan zit je gewoon onder de pukkels en het is gewoon enorm vies. Als je dat water ingeslikt, dan word je echt onwijs misselijk. Nou, ik kan me echt niet voorstellen dat het gezond is, hoor. Ik vind dat ze erg snel wat veranderingen mogen maken, want zo kan het echt niet langer. Het stinkt gewoon. Ik denk dat ze het vergif wat ze nu erin laten, dat ze dat niet meer zuus. Dat ze toch de slik en alles meer, dat ze daar bezig houden. En dat ze alleen maar het zware vergif laten komen. En dat zuist in verhouding niet in het Maaswater. Als het dan nog leert, zou er dan wat in de Maas moeten gebeuren? De kwaliteit van het water? Ja, ze zullen ja, moeten verstaan met die walen, denk ik. Ja. En die verstaan zich nog niet met hun eigen landgenoten. Dus wie van voor die Hollanders natuurlijk voor het water zuiver te maken. Dus dat zal er vlot nog wel niet gebeuren. Sunt, hè? Maar dat zou het ideale zijn. Ja. Maar dan moeten ze die walen in een rie zetten en dan zou het goed komen. Maar dat zal nog wel even doen. In de rie zetten, zeg je? Ja, dat ze dan zeggen in de rie zetten, juist wie die angerfabrieken ook alles op zuivering moeten hebben. Dat ze die in zijn Ja, boom maar volgens doen. mij kennen ze dat woord nog gaan, niet van zuivering. Of in ieder geval heel lastig. En dat wordt nog lang niet gedaan en dat denken die ook de eerste jaren nog lang niet aan. Je hebt er wat slecht weer mee, hè? Ja. Dat is eenmaal. Hier werkt ze doen bij de Maas. Wat vind je van dit water? Och, ik kan niet wel zeggen van dat water. Nee, hè? Nee, toch niet. We hebben er vroeger altijd gezwommen vanaf de jeugd. Tot voor, zal ik zeggen, 20, 24 jaar worden we dagelijks in de zomer overal dagen in de Maas. Zult je dat nog eens willen doen? Nee, nu niet meer. Nee, want als de kinderen van mij gingen ook zwemmen in de Maas. Hè. En dan gingen ze het drekkenpad niet meer als ze terugkomen. Ja. Ja. Is het zo smerig? Ja. Ze vinden dat wel, hè. Ja. Maar ik niet. Geen één? Nee. Maar je gaat er ook niet in, hè? Nee. Ja, dat is makkelijk Ja, en pot. toch drinken de koeien ook hier van dat water en alles. Hè. Want die koeien hier, mijn broer had dan wij lopen langs de Maas af hier daarachter. Ja. En die gewoon in de Maas staan en in die Maas drinken en alles. En toch wist er niks gewaar aan die koeien. Weer niet krank? Nee.